En hier gaat het nou allemaal om. De pollepel voor de Rinkriester 2007. We hebben al afscheid moeten nemen van tatoeëerder Rinus Suiza en weerman Jos Broeken. En vandaag wordt de strijd voortgezet. Welkom bij Rinkrieën met de Sterren. Dag deelnemers aan Rinkrieën met de Sterren. Welkom op trainingskamp Vrijburg. Vandaag gaan jullie opnieuw in training om de laatste kneepjes van het vak geleerd te krijgen. En hier zijn jullie trainers van vandaag. Dit zijn Sjaak Jansen en Leo de Visser. Dames en heren, we gaan beginnen. 1, 2, 3, ja! 1, 2, 3. Kijk, zie je wel, we hebben alle markten thuis. Dus hij denkt, ik moet stoppen, dan is dit daar aan. En houden roepen, dat helpt ook nog. Dus nu zit ik wel nog daarop. Ja, ja, ja. Nou, je moet je goed vasthouden hè, met je linkerhand. Ja. Dat is het. Dus of aan die riem of aan zijn maan. Ja, als mannen vind ik het makkelijkst. Ja, ik ook. De riem vind ik zo ver weg. Ja? Ja. Ja, ja. Een beetje los vasthouden, dat is best. En als hij niet, dan leg je elkaar na, kan hij goed stil houden. Ja. Ja. Valt mee? Ja, het valt mee. Ging precies volgens de regels. En je viel netjes in zand en per sprong netjes op zie. Ja, ja. Ja, kom! Oh, gij edele jonkvrouw, wat zijt gij dapper. Maar jonkheer, ik heb de kunst afgekeken van u. Om goed te kunnen rinkrieën heb je meer nodig dan een dosis geluk en veel gang. Je hebt er excellente materialen bij nodig en er valt veel over te weten. De klossen, bovenklossen en onderklossen, worden gemaakt bij de timmerman hier op Gapingen. Die hebben de maten en die worden dan gevreesd op de vlakbank. En als die klaar zijn, word ik gebeld. Nou, dan kom ik in de garage. Dan meet ik de stokken op. De afstand van de bovenklossen en onderklossen waarop ze moeten komen. Dan lijm ik ze erop. Dan weeg ik ze. Hoeveel of ze moeten wegen. En dan kijk ik of ze goed in balans liggen. Het is heel belangrijk dat hij precies in balans ligt. Want als je dus vasthoudt en je rijdt en hij zou dus niet in balans liggen en het zwaartepunt zou bijvoorbeeld in de punt zitten, wat heel vaak het geval is, dan valt hij dus voorover. En dan moet je dus tegendruk geven als je rijdt. En dat is niet erg makkelijk. Als hij eenmaal in balans ligt, dan wordt hij geschuurd, geschilderd, afgelakt. En als laatste wordt de punt netjes met zilver geschilderd. De kleuren zijn oranje, rood, wit, blauw. Waar komen die vandaan? Als het goed is, zijn dat de kleuren van het Koninklijk Huis. En naar mijn weten was prins Bernhard beschermheer van de Zeeuwse Ringrijdersvereniging. En daarom is oranje de kleur die erg belangrijk is. Het
proces van de ringen gaat in zijn werk. Diezelfde man die klossen voor mij draait of maakt, die maakt ook de ringen. En als ze dichtgelast zijn, mag ik het lasje eraf halen met de dremel. De lippen die knip ik op lengte, maak ik netjes rond. En ik sla het goede cijfer erin van de diameter van de ring. Die hangt goed. Prima. Dan ga ik nu wel voor. Grappa! Grappa! Toma! Ja, volga. Ja. Ja. En dan gooi ik hem hier af. Ja. Voor mijn ridder te paard. Shit! Yes! Ja, volga. Ja, Ja, go! Proberen? Ja? Ja? Ja, volga. Ja. Ja. Toch knap. Bijna maar. En dan gebeurt er iets rampzaligs. Marga Vermu maakt zich klaar om te gaan steken en haar paard springt te vroeg aan. Slaat ook nog even zijn kont uit en Marga glijdt langzaam al rijdend van de paard af met een dramatische val tot gevolg. De schrik zat er echt goed in bij alle deelnemers op dat moment en we hebben op die dag de opnames gestopt. Marga is afgevoerd naar het ziekenhuis en zoals wij inmiddels allemaal weten had een hoofdwond en haar kaak op 2 plaatsen gebroken. Dat zij uit de race ligt voor de Ringcree Ster 2007 mag duidelijk zijn. Maar het gaat wel gewoon verder. Volgende week woensdag kun je zien hoe het verder gaat en met welke deelnemers. Tot dan.